I see the dawn of a new beginning. This time we can go home. Hello. Yeah, I do it. I hear the streets of tomorrow calling. Of the Asperger's Lemonade, for the 8 month, bring it back to the neighbors. Can you feel it? Now it's coming back. We can steal it. If we bridge this gap, I can see you through the curtains of the waterfall. When I lost it, yeah, you held my hand, but I tossed it. Didn't understand you were waiting. En dan hebben we de eerste prijs. Asperges, het was een aspergesmelee. De eerste prijs is asperges plus soep en saus. François Lauer 3 plus 25. François Lauer. François Lauer. Ze is eigenlijk schel, moet ze wel zelf koken of moet ze rauwen zijn. Ik had van moed, ik denk dat ik ja, zeker. Dan ben jij trouwens ook die van ons mensen. Want ik denk dat het was een
klaarmaken. Dan ben je de zet aan het vragen. En de derde prijs. En dit is de Rollers 2 plus 20. Ja, dat is een keuken. Mooi dat je naar huis gaat. Ja! Hij nog werkt. Ja, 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 ja. Kijk hier bij de paal. Ja, ja, ja. Ja, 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 maar wat is het? Joyce Peps. Ja. We hebben Jochem Melee, onze laatste dinsdag van de maand. Dus we geven die knappe Melee kunnen morgen nog een keer een hartje verzamelen. Wat leuk, kom de geen na zoveel tijd weer eens bij mij. Op bezoek, was hier toch geweest. Zaten samen op een zelfgemaakt terras. Al in de zon, korte boks, plastic tas. Geen gevoel, geen geweer, alleen het gouden koren op het veld. Dag geluk, wat leuk, op een zele oude trotse tafel vol. Al de puur, de koffie altijd klom. In de berenboete bij het restaurant. Langs de tractors, in een wolk van zilverzand. Elke dag, die was nee, als de na te verre voetbalschildering. Hier een tas op te gaan, en die tas die laag naar mee. Ze waren al zo lang, soms zit ze hier. Hier gaan we en ik samen naar buiten toe. En dan wil ik dat later kennen. Dat ik dat moment zo lang heb goed gesteld. Misschien ben ik klaar, daar is straks tegenvel. Maar ooit dan lopen we weer door het vochtige zomergras. En dan zeggen we tegen elkaar alsof het gisteren was.